fase. Veel kunnen feliciteren natuurlijk in de Johannesstadspunt. Ja, dan kunnen we mediëren door het best. Ik heb het niet voor. Het was een geweldig jongens. Het was zo'n goede wedstrijd. Zowel van Lisa Koen, maar ook van Jonas de kampioen. 8 jaar dus. Geweldig. Mooie wedstrijd. Nogmaals, namens de Johan, hartelijk dank. Oh,